komt er op een hele golf. We hebben ook wat meer studenten dan ons we binnenkregen die als het drive om mij z'n allen iets leuks te maken. Dus die saamhorigheid en het meeskippelijke, ja, dat straalt er gewoon vanaf. Op de Academie voor Popcultuur kwam ik er heel erg achter dat ik daar dwangkoer wat ik echt dwang wil. Dus net al in de muziek, als ik iets oors dwang wil, bijvoorbeeld mijn fotografie of televisiemaatjes, wat ik echt heel leuk vind, dan ken dat je gewoon. Daar is de vrijheid voor. En dat had uiteindelijk de doorslaggevende factor was dat ik hier naartoe wil. Vooral met z'n allen iets dwalen onder het culturele klimaat. En dat is in Ljouwert, dat is bij Asterix en Welcome to the Village is dat ontstaan. Dat zijn alle jaar jongeren die van beneden op met z'n allen een festival creëren, een podium creëren en hier bij u de squallen creëren. Dit past dus wel eigenlijk wel heel goed bij de missie van Culturele Haatstad. Ja, dat zit er inderdaad heel sterk in. Ja, klopt. Voor mij was het belangrijk omdat ik echt uitvind hoe wat ik zelf meidje woe en wat ik wezen woe als artiest. En dat waren er heel erg gestimuleerd. Het wie net volgens een bepaald stramien was het volg je moest dus. Ontwikkel je die zelf en dat is wel heel belangrijk geweest. En zij is niet echt ik en dat is wel heel belangrijk om die zo volle mogelijk te ontwikkelen en uit te vinden wat die maakt. Ja, Lowlands zou toch wel mooi wezen. Dat is toch wel een droom van elke muzikant en ook die van mij. Bedankt hè.